en welkom bij weer een nieuwe video voor Project Papernote. Vandaag de vijfde video alweer. En ik ga aan de gang met deze foto van mij en mijn zusje vorig jaar in de macro. We deden even gek op de Sinterklaasafdeling. En ja, dat is deze selfie geworden. En die hoort natuurlijk ook in mijn album. En ook bij mijn wortelpagina. Ik vind het papier zo grappig en zo leuk. Dat hoort wel een beetje bij het verkleden en van de carnaval. Ik kies ervoor om met de stempelset van Scrap Delight, die bij de Sinterklaas Kit zat, om daarmee een soort achtergrond te maken. En daar zit het woordje hop, paardje hop bij. En deze ga ik met goud embossingpoeder ga ik die embossen. En dat doe ik op twee plekken en daar wil ik klussertjes omheen gaan maken. Ik heb, sorry daarvoor, de camera staat nog niet vast genoeg. En hierdoor schuift hij af en toe. En dat kwam ik veel later pas achter. Zoals je zag op de achterkant de pagina van gisteren. De pagina van het grote Sinterklaasfeest. En deze die doe ik op de achterkant. En omdat ik met mijn heat tool werk, ben ik aan het kijken dat het niet doorheen gaat door het papier. Maar het papier van Scrap Delight is echt heel erg mooi dik. En dat is wel heel erg fijn. Zodat de achterkant blijft gewoon heel goed. En dat vind ik erg prettig. Ik gebruik dit keer embossingpoeder van de Nuvo. Dat is nieuw. Die heb ik gekocht op de Creadoo. En die kende ik nog niet. En die vind ik echt erg fijn. En ook een mooie effect geven. Zul je zo meteen ook nog wel zien op de foto's. Ik heb ook laatst gouden embossingpoeder gekocht via een webwinkel. Ik weet even niet meer welk merk. Maar voor mij werkt het in ieder geval niet. Het komt niet mooi over. En of ik verwarm het dan niet genoeg, ik weet het niet. Maar hij komt er niet heel fijn uit. Dus ik heb dat potje cadeau gegeven aan iemand anders. Die er wel mee overweg kan, hopelijk. En ik gebruik nu deze van Nuvo en die werkt erg fijn. En ik heb voor de rest embossingpoeders van Stampin' Up en die werken ook erg goed. Dus ik ben nu nog op zoek. Ik wil natuurlijk alles. En op mijn Sinterklaaslijst staat ook heel veel. We vieren niet echt Sinterklaas. Maar ik zou nog wel graag een mooie zilveren embossingpoeder willen hebben. En misschien komt die er ook wel van het merk Nuvo. In ieder geval, dat zijn wel wat dingen die je graag wil hebben. Ondertussen, terug naar de layout. Ondertussen ben ik bezig om met de kaartjes, welke er het leuk bij passen. En ik heb in een bak van de IKEA is dat, alles met Sinterklaas verzameld. Fomen, stickers, deze zijn van de Action, maar ook allemaal andere stickers van de HEMA. En gewoon echt alles wat ik van Sinterklaas heb. En dat is echt heel veel. Ik heb in al die jaren heel veel Sinterklaas spullen verzameld. En mijn huis is ook altijd wel een beetje Sinterklaasproof. En ik heb veel stickertjes en dingen ook wel leuk om de cadeautjes in te pakken. En die wil ik er ook wel weer bij gaan gebruiken. Deze woordjes heb ik via Facebook gekocht. En ik heb een setje via Marktplaats gekocht. En ik heb een setje dan van Scrap Delight. Dus ik zit van alles te bekijken wat ik erbij kan doen. In ieder geval komt er wel weer zo'n doily op deze pagina. Dit omdat dat in mijn hele boek komt. En dat ik vind dat echt heel erg bij Sinterklaas passen. En dat hoort er ook echt wel bij. Dus ik heb zoiets van dat moet er gewoon bij. Ik maak hier een klussertje met allerlei stickers die ik gevonden heb in mijn verzameling. En ik probeer hier van de Action foam stickers de achterkant eraf te halen. Dat was eigenlijk helemaal niet duur. Dat was 1 euro voor een heel emmertje vol met allerlei foam stickers. En dan heb ik nog de glitter variant en de gewone. Dus dat is echt heel veel. Ik vind de fotoman nog een beetje saai. Dus ik ben aan het kijken wat ik er nog achter kan plakken. En ik kies uiteindelijk voor om er niks achter te plakken en de foto te verhogen met foamtape. Ik kies mijn rolletje foamtape op. Dus ik pak even nieuwe tape. En achter mij staat mijn Raskoch karretje vol met het lijm.
En zodat ik er makkelijk bij kan. Ik kies ervoor om de foto schuin erop te plakken. Dit omdat het, ja, ik vind het wel een leuk effect geven. En het is natuurlijk een hele gekke foto. Ik wil van dit kaartje graag een banner maken. En ik kies ervoor om dit kaartje te gebruiken. Het staat 6 december op en 5 december. En van beide dagen heb ik niet echt foto's van die momenten. Dus daardoor kan ik die gebruiken. En met mijn grote EK Succes bannerpons en met mijn kleine bannerpons van Stampin' Up, pons ik wat banners uit en die plak ik op, zodat er twee klussertjes komen. En dan komt er dus ook eentje aan de bovenkant. En dat is dan met hop hop paardje hop. Ik vind het sowieso echt een hele leuke stempelset. En ik hoop dat ik wat meer mee kan gaan doen in mijn Project Papernote. Want dit is mijn eerste pagina dat ik echt werk met de stempelset. Het was voor mij wel even weer lastig om te beginnen met Project Papernote. Wat wil ik maken? Welke foto's? Hoe en wat? En nu merk ik ook dat December Daily is natuurlijk al begonnen. En ik vind dat ook wel weer lastig om te starten. Maar ik denk dat ik een lijst ga maken met allerlei dingen per dag. En dat ik die per dag ga scrappen. Want anders zou ik het ook niet zo goed weten. Ik heb een plak zo'n die-cut van de kit plak ik daarop. En daar had ik nog een epoxy sticker overheen kunnen doen, maar dat heb ik niet gedaan. En wat ik heb afgeknipt, plak ik aan de onderkant weer vast, zodat er een beetje eenheid in komt. Ik vind dat woordje december nog steeds erg leuk. Maar uiteindelijk komt hij volgens mij niet op mijn pagina. Ik ga nog even langs mijn puffy stickers. En het woordje hoor wie klopt daar komt erbij. Vooral mijn gezichtsuitdrukking is wel heel gek op deze foto, maar dat hoort er gewoon bij. Met de enamel dotjes plak ik van alles nog wat vast. En dat zul je zo meteen ook nog zien in mijn op het einde. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden. Doe dan je duimpje omhoog en abonneer je op mijn kanaal. En morgen komt er weer een nieuwe Project Papernote online. Doeg! Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Sinterklaasje, bonnen, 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 gooi wat in mijn lege tonnen, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Alles gekregen van die goede Sint. Een pop met vlechten in het haar, een snoezig jurkje kant en klaar. Twee kaatsenballen in een net, een letter van banket. Oh, kom er eens kijken wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die goede Sint. O, kom er eens kijken wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die goede Sint. Schaatsen.